laatste tijd van hem gewoon, er wordt eigenlijk niks meer vanuit de kringel op naar de voetbalstag. Dus ja, en dat ben ding, dat moet verhoren worden. Jo, Sjogert, er liep het geen eind om te komen. Matrassen, honderden afvalpoeden, banken, kastjes. Je kan het zo gek net bedenken of het leidt efter als bij het sorteerpunt van kringloopwinkel de Vogelpits in Dokkum. Het bedrijf met oors, want we krijgen zoveel goed binnen en onze afvalstroom rennen vast. Dus we kunnen het niet meer kwijt. En net alleen, we krijgen te veel goed om in de winkel te verkeeren. En ja, dan blijft het op blijft hangen. Eens gaat het met de ongeveer dus de verkeerde kant op. Wil ze een vrouw aan elkaar hebben wat er de winkel in kan, maar er komt ook echt een soort rommel binnen. Bij de gemeente, de meesten mijzelf, het is niet meer gratis voor het afval voor te brengen, het grafvuil. Dus wat gebeurt er? Je wordt een product dumpt achter. Dan brengen ze het goede spul, lezen ze de mooie dingen bovenop bijvoorbeeld en de ratje eronder en alles wordt je gewoon uitladen op zo'n zeggen. Nou ja, dat gebeurt dan. En ja, uiteindelijk, wij zetten maar het kostenplaatsje. Normaliter gaat er een heel soort goed over de grens naar bijgelijk Polen, Roemenië als Hongarije. Maar door de hoge dieselprijzen verneemt Wiersma dat er weinig goed ophellen wordt. Er komt nog bij dat de kringloopwinkel als bedrijfsjongen wordt. Ja, en hier we in principe bij de gemeente het spel gratis kwijt kent, dan wordt het al klaar west. Maar ja, dat wil ze net, dat zeggen ze dat mij net. Terwijl wij daar wat onderzoek denken, want ja. Hoe denk jij daarover? Nou, wij denken gewoon van, ja, wij werken maar vrijwilligers. Daar zit eigenlijk weinig bedrijfsmatig om. De komende maanden wordt de winkel verbouwd. Sneu 4 juli wordt alles leeg verkocht, zien de helft van de prijs. En ek zal er qua inzameling nog wel wat verhoring gaan. We worden selectiever. Hè? En we gaan meer naar het liedsergoed toe. Dat nou ja, de mooiste, de bankstijl, de kosten, de dingen. Daar zullen we dan op een wenning bijvoorbeeld leeg helemaal. Zal daar een factuur bijvoorbeeld zien hoe komen te staan.